ik. Ik ben momenteel in de K in Kortrijk. Misschien kennen niet al mijn kijkers de K, maar ik wil dat zeker veranderingen brengen, want het is mijn favoriete shopping. Het is super dicht bij mijn werk. Ik kom hier heel vaak, elke middag, elke dag. Ik ben ook ambassadrice van de K, dus volg de K zeker en vast, want er komen super veel leuke postjes op. En als je mijn Instagram ook volgt, kun je regelmatig leuke giveaways winnen. Elke maand iets. Maar deze vlog gaat niet over de K. Kijk maar verder. Zoals ik zei, ben ik dus in de K, mijn favoriete shopping. Maar er is iets nieuws in de K. Zelf vroeger ging ik heel vaak naar Frankrijk gaan shoppen, naar Rijssel, jullie weten dat wel. En daar heb je een paar winkels dat je nog niet overal in België hebt. Nu, er is één winkel, waarvan er nu ondertussen al meerdere hebben in België. En ze hebben nu eentje in de K en dat is namelijk de Undies. Dus ik ben super blij van. Ik ging echt heel veel naar die Rijssel. En vandaag ga ik jullie gewoon direct tonen waarom dat ik dat doe. Oké, de Undies in de K is momenteel bijna een weekje open. We zijn nu donderdag. Het is over sinds 2 december. Ik wist het al een tijdje dat hij hier kwam. Dus ik was super blij. Toen ik dat zag, dacht ik echt van... Nu moet ik niet meer speciaal naar Rijssel gaan, want ik vind dat een bijna leuke winkel. Waarom vind ik dat een leuke winkel? Het is niet gewoon lingerie. Oké, ik vind de Hunkemuller en zo ook fantastische winkels. Maar hier is het echt, of dat ze het zelf zeggen, coole lingerie. Het is echt voor een jongere jeugd. En ze hebben zalige collabs. Ik bedoel, hallo, Pink Panther, Disney, alles. Ik ga jullie meteen enkele favoriete productjes van mij laten zien. En ik kan jullie ook al zeggen, als jullie mij nu al volgen op Instagram, toon ik jullie meerdere keren per maand mijn favorietjes van deze winkel. Want ik ga er heel veel van posten. Zo. Over Instagram gesproken, jullie kunnen ze ook al volgen op Instagram. Het is gewoon heel simpel, Undies Family. Heel leuke postjes, super leuke dingen. En ik zeg het, ik ben echt weg van de collabs. Oké, zoals dat ik zei, hebben ze dus collabs met Disney bijvoorbeeld. De details en zo zijn echt leuk. Deze poncho ga ik sowieso in huis halen. Die is super graaf. Oh joh, kijk, die is echt nice. Echt zo'n lekker warme poncho. En die kap is ook gewoon echt zalig. Bijvoorbeeld de slipjes ook. Je ziet dat is echt een super leuke materie. En het zijn echt toffe. En je ziet ze hem ook echt alles. Niet gewoon ondergoed en zo, maar ook pyjama's. Gewoon leuke t-shirts, sloefjes. Die kom ik trouwens ook sowieso halen. Leuke onesies. En om verder te blijven in Disney thema, hoe leuk is het stampertje niet? Ook de Hello Kitty collectie vind ik echt de max. Dat shortje ga ik bijvoorbeeld ook sowieso komen halen. Hoe leuk is die niet? Oh. Ja, nu heb ik niet veel tijd, dus nu kan ik nog niet zoveel meedoen. Maar ik ga echt een shopdagje inlassen. En dan kom ik hier al mijn favorietjes aan. Pieter heeft ook al zijn favorietje getoond dat hij moet hebben. Jullie hebben hem daarnet misschien al gezien. Of course, Pink Panther. Wij zijn nog aan het twijfelen tussen de Pink Panther en deze. Deze is ook zalig, ook weer Disney. Die kennen jullie sowieso ook. Voor de mensen die toch liever iets basic hebben. Ze hebben natuurlijk ook de gewone microvezel BH's. En die zijn super zacht. Ik vind de stofjes hier echt leuk. Zeker die broekjes. Die zijn zo zacht. En die trui heb ik ook net gezien. Vind ik ook echt zalig. Ze hebben ook super mooie strings en andere onderbroekjes. Echt alle kleuren. Ik ben gewoon heel het jaar door met alle kleuren. Maar meisjes, jullie kunnen je vriendje ook gerust meepakken naar hier. Kan je hem niet meepakken, dan kun je cadeautjes kopen voor hem. Welke leuke broekjes, dat is allemaal hem voor jongens. Ik bedoel... Ook voor jongens zijn er collabs, bijvoorbeeld van Star Wars en zo, en SpongeBob. Dus je moet sowieso niet alleen komen, pak hem gewoon mee dat hij kiest en zo. En voor de believers onder ons, ze hebben gewoon echt alles. Zelfs voor Kerstmis hebben ze ook een heel leuke collectie en daar ga ik nu speciaal voor jullie één iets van aandoen. Dat ik ook ga kopen. Ze hebben er namelijk ook een broekje van. Het broekje ga ik niet aandoen, van ben te lui, ik kan niet liggen. Dat is dus super leuk. Als jullie die ook willen, die zijn dus hier ook allemaal beschikbaar. Je kan die komen halen en dat valt ook echt super goed mee van prijs. Dat vind ik hier ook zalig aan die winkel. Ze hebben nog veel meer kerstcollectie. Ook voor jongens is er kerstcollectie. En voor meisjes, lekker matching. Kijk hoe zacht. Oh. Oké, ik weet niet als jullie de video nog herinneren over tips voor grotere borsten te krijgen. Een van de tips was daar borstenmassage geven. Dat daar één meisje, ik weet niet wie op gereageerd, daar vriendje haar borst niet wil masseren. Eén tip girl, koop deze BH. Kijk hoe zacht dat die is. Wie dat er daar niet wel aankomt is Loco in de Coco. Ja. Ook deze knappe, lieftallige dame is echt een reden van naar hier te komen. She's looking for a guy, liefst met geen kort haar. Dus scheer uw haar alsjeblieft niet af als je haar wilt daten. Even tussendoor, ze is wel 20. Dus ja, en ze heeft al werk, dus babysitten gaat ze niet doen. Zelfs voor de Harry Potter fans onder ons is hier ook echt van alles. Maar dan ook echt van alles. Dat is die poncho, die haal ik sowieso al. Super warm, super leuk. Zalig is dat niet als je uit de douche komt dat je dat direct kan aandoen.
zelfvertrouwen of niet. Ze hebben ook van alles dat past bij je zelfvertrouwen. Ze hebben bijvoorbeeld een badjas. En dat is een draak. En die caption past er zo goed bij. Allee, caption, rugcaption, whatever. Die vind ik ook echt leuk. Ik kan je nu zeggen, de best verkopende badjassen zijn deze. Of course. Zo eentje moet ik ook hebben. Of course, I need this one. Je hebt ook voor brunettes. Ze hebben er een hele collectie van. I will match my best friends. Er staan ook leuke oortjes op. Die moet ik sowieso hebben. Ze hebben ook een heel leuke badjas van Hello Kitty bijvoorbeeld. Voor de mensen die daar wat meer fan van zijn. Ook dat broekje is super tof. Oh my god. Als ik eerlijk mag zijn, vind ik de Hello Kitty collab de leukste. Daar heb ik zo echt al het meest dingen van. Dat ik, oh my god. Ja, kijk, hoe leuk is die niet? Kom aan. Ik was zodanig enthousiast over de winkel dat ik dacht, oké, dat moet ik gewoon met jullie delen van de mensen die misschien er niet zoveel van weten. Allee ja, kijk. Oh, ik heb gewoon een staartje aan die onesie. Dus bij deze, ik denk dat jullie wel genoeg redenen hebben om naar hier te komen. 1, het is een super leuke ding, super leuke collab. Het is unieke lingerie, het is echt hip, het is echt in. Het is eigenlijk of dat ze het zelf zeggen, coole lingerie. Ik vind het ook echt super zacht, super leuke kleurtjes. Dat vind ik echt een bijna mooie kleur bijvoorbeeld. Daarom dat ik hem ook moet hebben. De prijzen zijn echt heel goed. Like voor de gemiddelde student onder ons, als je vriendje wil verrassen, kun je dat bijvoorbeeld voor €19,95. Dat is veel goedkoper dan op restaurant te gaan eten. En gaat er zelf ook nog iets aan hebben. Dik. Dus aan de vriendjes, voor uw vriendin kan je hier zo'n leuke ding komen kopen. Heb er dan zelf natuurlijk ook nog iets aan. Dus oké, is dit mijn favoriete lingeriewinkel? Ja, stiekem wel, kan het echt niet ontkennen. Ik vind het echt een zalige winkel. Super makkelijk bereikbaar. Nu voor al mijn kijkers uit Kortrijk en omstreken is er eentje in K in Kortrijk. Er zijn er ook in Brussel. Ik heb er al meerdere. Ik weet niet in België waar er nog zijn. In Brussel weet ik dat er eentje is. En anders, Euralil was die waar ik altijd ging. Dus ja, nu moet niet meer zo ver gaan. Zijn jullie er al geweest of gaan jullie hier zeker nog komen? Laat het dan zeker weten in de comments. Ik hou jullie zeker op de hoogte van alle toffe dingetjes dan binnenkomen. Want ik ga hier heel veel komen shoppen. Ik zei jullie dat nu al. Dus volg zeker mijn Instagram account voor mijn favorietjes te zien elke maand. Zullen er wel meerdere zijn per maand. En volg zeker ook Undies Family. Because we're one family. Linkjes staan hieronder. Volg zeker ook K in Kortrijk. Elke maand ga ik een giveaway doen. En als jullie account van de K volgen, zien jullie ook welke acties dan er allemaal zijn. Elke donderdag post ik ook iets. Dus volg zeker die 3 accounts. De linkjes staan hieronder. Als jullie nog vragen hebben, mag je het altijd zeggen. En jullie leuke foto's met dingen van de Undies mag je het ook altijd tonen. En dan wil ik jullie bedanken. Wou ik jullie zeker zeggen tot de volgende keer. Totdat ik het er weer zie. Met of zonder een leuk staartje. I know. Doei!